Ik ben vandaag echt zo gefrustreerd. Maar echt, wauw. Next level frustratie. Echt waar. Ik ga van eens een keer zeggen waarover dat gaat. Ik heb expres mijn frustratie t-shirt aan. NMBS. Read my tits. Ik ben zo boos, maar echt zo... Ik heb echt braakneiging. Maar ja, anders ben ik een heel vrolijk persoon. Dus ja, hey, het is ik. Ja, oké, nieuwe video. Cool, dit, dat. Ik ga gewoon van eerste keer beginnen bij het begin. Ja, oké, dus zoals dat jullie weten zit iedereen natuurlijk weer in examens. Superleuk. Ik zit ook in mijn examens. Vandaag was mijn eerste examen, dus vandaag was de perfecte gelegenheid voor de NMBS voor weer te staan. Like... Het is eigenlijk of dat jullie daarom doen. What the fuck, waarom doe je dat? Vorig semester, tijdens de examens, waren staking. Like, je stakt misschien 2 keer per jaar. En ik heb 2 keer per jaar examens. En het is net wanneer ik examens heb dat je staakt. Het doet erom. Het doet er echt om. Het is echt expres. Dat kan niet anders. Het is echt altijd tijdens de examens dat jullie staken. Dus gisteren hoor ik van... Oh, het is morgen treinstaking. Wat moest ik doen? Super op een oplossing vinden. Oh. Gelukkig moest mijn ouders vandaag niet werken en hebben ze mij kunnen voeren naar school. Ik ben misschien op tijd op mijn examen geraakt. Dat examen is goed gelukt. Maar wauw. Dat examen was like om 10 uur gedaan. En het is nu... Wacht even. Het is nu bijna 3 uur. En ik ben nu thuis. 5 uur om thuis te geraken. Hoe zou dat komen? Ja, weet wel, we gaan staken op de examens. Dat is bijna leuk. Oké, ik snap het. Hebt misschien jullie redenen voor te staken. Ik ga daar niet te veel van zeggen. Want ik weet daar misschien ook niet veel van. Maar het frustreert mij gewoon echt dat het net op de dag is van mijn examens. Like, weet je wat een struggle dat ik heb gehad van de middag. Oké, ik kwam dus toe in Gent Sint-Pieters. Dus ik was daar al aan het stikken van de warmte. Het zat daar vol met mensen die boos lopen omdat het staking waren. Ja, ze zitten dan al vies te kijken naar ik. Like, what the fuck. Doei, ja. Ik zat daar, hangt daar zo een bord. En op dat bord staat er treinen die bevestigd zijn en treinen die niet bevestigd zijn. Ik ga geen definitie opzoeken, maar volgens mij wil bevestigd zeggen dat het in orde is. Dat het zeker oké is, dat het niet gaat veranderen. En volgens mij is niet bevestigd het omgekeerde. Dat je het juist niet weet. Maar bij de NMBS is dat is omgekeerd. Weet je wel? Moet soms moet je slim zijn. Van soms draaien ze zo dingen om. Ja, en dat doen ze daar dus. Want er was namelijk om 12:36 was er een trein naar Kortrijk. En er stond op, niet bevestigd. Dus ik heb meteen van, oké, ça va, staking op die trein. Die trein gaat misschien niet rijden, misschien wel. Maar dan keek ik erboven waar dat er staat treinen die wel bevestigd zijn. En daar stond er om 12:40 trein naar Kortrijk. Dus wel bevestigd wil zeggen die trein rijdt. Dus ik ga naar het perron en die trein stond er al. En ik was super blij. Ik dacht van amai chill, oké. Dus ik riep op die trein. Super gelukkig van oh yes, ik kan vroeg thuis zijn. Ik kan nog een beetje kunnen slapen en zo. Ja, ik zit op die trein die om 40 ging vertrekken. En ineens, ik zie daar het spoor ernaast. Die trein van 12:36 toekomen van Kortrijk. Maar ik zat op die andere trein. Ik dacht van oké, deze trein rijdt ook. Het is nu niet erg. Voor die 4 minuten verschil dat ik later in Kortrijk ga zijn, dat maakt mij niet uit. Dus ik zie mensen op die trein opstappen. Die trein rijdt rustig weg. Ik dacht van allee, was niet bevestigd. Die rijdt toch weg. Supergoed. Ja, dus ik zat op mijn trein. En het was 12:40. En het was 12:45. En het was 12:55. En dan is er zo'n toffe, plezante conducteur. Die door, ik weet niet, het microfoontje riep van... Ja, dames en heren, deze trein zal toch niet rijden. Dus die trein reed niet. Dus ik zat op die trein te kijken naar de trein die wegreed. Maar de trein die wegreed kostte eigenlijk pa. Maar die trein ging normaal niet rijden. Maar de trein waar ik op zat, ging wel rijden. Maar die trein reed niet. En de trein die niet ging rijden, reed wel. Dus ik heb die trein gemist. Dus ik had geen trein. Fantastisch. Nee. Ik ben gewoon afgestapt. En kwam buiten en zat daar conducteur gezellig een slaatje te eten. Like, what the fuck. Fuck uw maiskorrels in uw slaatje. Had in die trein gaan zitten en voer mij naar Kortrijk. Ik kon naar huis. Ik zei ja, oké. Het kan gebeuren, het is niet zo erg. Een beetje later thuis, niet erg, hè. Ik zei, ik ga naar het scherm gaan kijken. Dus ik ga naar het scherm gaan kijken, hè. Ja, treinen die bevestigd zijn. Ja, Kortrijk, via Ronse en Oudenaarde. Die trein heb ik nog nooit gepakt, omdat dat een is waar je een uur op zit in plaats van 25 minuten. Dus waarom zou ik dat doen? Ik zeg, ik ga maar op die trein van je is heel bevestigd. En liever een uur op die trein zitten dan een uur wachten op een andere trein. Dus ik ga op die trein, weer helemaal vol met moed. Ik kan iedereen vragen van, ja, gaat hij naar Kortrijk? Ja, je gaat naar Kortrijk, je gaat naar Kortrijk. Ja, de trein gaat naar Kortrijk. Ah, je rijdt sowieso, ja, jij. Dus de trein vertrekt.
Microfoontje vliegt aan. Ja, dames en heren, deze trein rijdt enkel tot in Oudenaarde. Wij zijn niet zeker als deze trein verder rijdt tot in Kortrijk. We wachten nog op bevestiging. Oké. Ze wachten nog op bevestiging. Het is niet zeker als die trein naar daar rijdt. De trein die zeker naar Kortrijk ging. Oei, wacht een keer. Hadden ze niet al zo'n trein? Ja, natuurlijk. Maar ja, weet wel, dat moet hè. De spanning erin houden. Dus ja, ik zat daar gewoon te flippen. Weet wel. Oudenaarde. Is dat een dorp, gemeente, gehucht? Ik weet het niet, hè. Ik ken dat niet eens. Hè. Waar ligt dat zelfs? In welke provincie ligt dat? Dus ik direct naar mijn moeder bel. Hè. En mijn mama neemt op. Ik leg het daaruit. Ik zeg van ja mama, hoe ga ik thuis raken? Hè. Ik zeg, moet ik hier kamperen of zo? En ze begon mij gewoon uit te lachen. Oké, ja, cool. Tuurlijk, ik ga met de jetpack komen of zo, weet je wat, het is GTA, ik ga een cheatcode doen, jetpack uit de lucht, alles, voilà, fix thuis. Uiteindelijk, er was een trein, ja, de trein was dan bijna in Kortrijk en dan stopte de trein zomaar. Ik zo een paar meter voor het station, en ik ging mijn bus halen in Kortrijk en de trein stopt zo voor het station. Een paar meter. Het station van Kortrijk is momenteel niet toegankelijk, oké? Er zijn kapot veel sporen. Rij gewoon op een spoor, hou je bek. Oké, nee, in plaats dat ze gewoon de deuren open doen, dat we misschien op het treinspoor zelf kunnen afstaan. Dat ik mijn bus nog kon staan. Nee, ze zijn daar echt gewoon de hele tijd blijven staan. Ik heb mijn bus gemist. Dus ik heb dan nog een half uur op mijn bus moeten wachten. Ik heb dan nog chips gaan kopen. Dus ik ben nu arm. Oh my god. Oh, het was echt een erge dag. Ja, weet je wat? Het was precies alsof dat de grap was. Ik dacht echt dat het verborgen camera was. Ik was zo gefrustreerd. Het was like echt al de onchance op ik. Ik ga wel één iets zeggen. NMBS, proficiat. Want jullie zijn echt de allereerste persoon die mij echt 100% motivatie hebben gegeven voor aan mijn rijbewijs te beginnen. Oké, ik ben bijna 20. Ik heb mijn rijbewijs nog altijd niet. Ik heb daar mijn redenen voor. Maar door jullie ga ik er echt aan beginnen. Ik zweer het. Ik ga vanavond zelfs al beginnen studeren. Echt waar. Hier. Ik weet niet bij welke cornflakes dat jullie je diploma hebben gehaald. Maar het is fantastisch. Het is echt wow. Keep up the good work. Echt waar. Ik ga vanavond aan mijn rijbewijs beginnen te studeren. Ja, voilà, kijk. Dus dat ligt eruit. Dus ja. Oké, maar nu ga ik echt stop met zeggen. Even kleine appreciation naar mijn t-shirt. Die is echt cool. Echt waar. Volg mij zeker op Instagram. Voeg mij toe op Snapchat. De andere links staan hieronder. Totdat ik er weer zie. Waarschijnlijk niet op de trein. Maar anyway, ik zie jullie nog terug. Doei! Never ever meet another cracker so frosty.